Beste allemaal, lieve Peter. Ik hoop dat jullie ook allemaal wat te drinken hebben gepakt, want Peter zou hier, als hij hier was, zou je zeggen, neem allemaal een drankje, ik betaal. Dat is niet trouwens ook zo. Ik ben blij dat jullie er zijn en ik ben ook vereerd door alle berichten die we hebben gekregen. Dat Peter, jullie, Eva, dat is ontzettend verdrietig. Maar dat jullie er zijn gekomen maakt voor mij in ieder geval heel veel goed. Ongetwijfeld had een en ander anders uitgezien door een pandemie. Peter die in 2016 al het een en ander over optekenen en ik citeer: ik denk dat er een grote rouwstoet achter mijn kist aangelopen was als ik aan mijn hersenbloeding verstoord was. Eerder nog, jaren daarvoor, hebben we wel eens met hem gefantaseerd over hoe zijn afscheid eruit zou komen te zien. Hij stelde voor om bijvoorbeeld iets met discolampen en rookmachines te doen. Ik had nog een suggestie, zullen we dan in de grond wegzakken in een kist doen met het nummer The Final Countdown? Nou, dat vind ik zeker goed. Net als met de rouwstoet zou je het grootste kunnen noemen. Ik heb er ook een vleugje magisch tegen. De grootste ideeën zijn er denk ik nooit veranderd geweest. Maar laat ik beginnen bij het begin, want zoals een goede vriend van mij wel vaker zegt, een goed verhaal heeft een begin, een middenstuk en een eind. En voor Peter is het begin in bussen, eind augustus 1946. Hoewel ik er trouwens nog had opgegeven te vermelden dat hij is verwekt op Sinterklaasavond. De kleuterschool, lees ik later, was op aanwijzing van zijn moeder van het type Rudolf Steiner. En achteraf denk ik dat dat van grote invloed is geweest. En dat bedoel ik dus zowel Rudolf Steiner als zijn moeder. Als Peter gaat studeren programmeerde de studies die geen van alle echt van de grond komen. De grote ommezwaai komt bij de French Coalition. Hij wordt een soort manager, producer. En wat hij met hun leven bereikt is de rest van zijn leven nog op geweest. Ook in 1981 treft het geluk Peter. Hij ontmoet Mirjam en Jens en ik volgen een aantal jaar later. Dus laat me dan vertellen waar het voor mij begint. Er is een videoopname uit 1992 die ik inmiddels helemaal na zou synchroniseren. Het is midden juli, Jens is net geboren en ik ben dan 3 jaar.
De vader van Mirjam filmt hoe ze in het AMC ligt, wijst met Jens, ik ben er ook, en dan komt Peter binnen. Zoals wel vaker draagt een mooi jasje, maar de crocs en het vissershoedje die ontbreken dan. Je ziet hoe ik naar hem kijk als ik praat. Het is mijn vader en ik vind hem geweldig. Er ontvouwt zich een gesprek waarin duidelijk wordt dat Jens, ook wel Olivier Johannes, als het aan Peter gelegen had, Johannes Paul geheten had. Vervolgens blijkt dat Mirjam er een stokje voor gestoken heeft toen ze erachter kwam dat Peter eigenlijk dus van plan was om zijn zoon naar het toenmalig hoofd van de katholieke kerk te brengen. Wat dat betreft zijn we in de Robert Passen. Het tekent voor wie hij was, kleurrijk en imabel, altijd vol grootste ideeën, die met wel de nodige sturing en begeleiding van de mensen die om hem geven richting het haalbare werden geduwd. Het midden, dat begint ook voor mij op 3 juli 2009. Het is een begrafenis van de moeder van Mirjam en ik ben dan 21. We zijn op de Nieuwe Ooster en ik vraag aan Peter waar hij heen gaat op zijn begrafenis. Waarop Peter zegt, ik ga naar boven. Dus vergeet niet, als ik er niet meer ben, om omhoog te kijken. Want dat is waar ik dan ben en ik kijk terug. Ook hebben we het over hoeveel mensen er wel niet zijn op dat moment. Peter legt uit dat er een moment komt in het leven dat er meer begrafenissen zijn dan verjaardagen. Dat het moment is dat je mag gaan nadenken over wat het leven je heeft gebracht. Maar dat je dan dus ook van die bijeenkomsten gebruik moet maken om je te mengen met de mensen die hier zijn en die je geeft. En dat vraag ik daarom vandaag ook van jullie. Zeker, er mag ruimte zijn voor verdriet, maar wees ook blij met de gelegenheid en geniet van de mensen om je heen. Vast had Peter dat zo gebeurd. Een beetje reuring vandaag stemt hem ongetwijfeld gelukkig en vergeet vanmiddag niet omhoog te kijken. Maar terugkijkend zijn er ook wel periodes zonder reuring geweest. Want wie zich het liefst omringt met mensen, is onwennig als die er niet zijn. Want dan is het stil. Die stilte is er bijvoorbeeld ook in het begin van de jaren 10. Zelf ben ik net het huis uit en hebben we ook al wonen we in dezelfde stad relatief weinig contact. Als we afspreken is het gezellig, maar soms ook stroef. Want het is de periode dat ik mijn eigen leven vormgeef en dat is niet hetzelfde leven als dat hij heeft gehad. Zowel Peter als ik vinden dat best ongemakkelijk van elkaar. De tweede grote ommezwaaiing is in 2015, als hij wordt getroffen door een herseninfarct. Zijn oplossing is overigens weinig effectief. Hij denkt dat het wel overgaat als hij in bed gaat liggen en spoort aan rollen aan het rolstoel. Na enkele omzwervingen komt Peter vervolgens terecht in de klinker en dat maakt alles eigenlijk meer dan goed. Met liefdevolle zorg en een huis vol reuring is hij eigenlijk op de beste plek die zich maar wensen kan. De medewerkers duwen hem letterlijk en figuurlijk richting het haalbare. Ze geven hem de ruimte om, ondanks frustraties over de verlamming, trots te zijn op zichzelf. Hij mag er zijn wie hij is en dat moet hem goed. Het is dan ook voor Peter de fase waarin er meer begrafenissen zijn dan verjaardagen. En de fase waarin hij zijn leven kan gaan overleven. Hij krijgt de ruimte om in de klinker optredens te organiseren, die hem in gedachten terugbrengen naar de French Roadshow. Bijna alles kan in de klinker en niks moet en iedereen vindt hem geweldig. Hij krijgt veel bezoek en dankzij het personeel van de klinker moet het voor Peter een geweldige tijd zijn geweest. En met nog een vleugje mantelzorg van Jens, Mirjam en mij was het dat ik ook. Maar het is ook het einde, want dat komt langzaam in de loop der jaren. Steeds vaker en vaker moet hij opgelapt worden in het ziekenhuis en levert dan elke keer een stukje meer in. We bespreken op een gegeven moment of je eigenlijk nog wel naar het ziekenhuis gebracht moet worden, maar Peter vindt het ontzettend moeilijk om te bespreken. Want ja, hij wil eigenlijk onder de tent geven. Maar een paar weken geleden is het dan volgens Peter genoeg geweest. Hij wil niet meer naar het ziekenhuis. Hij redt het nog tot aan zijn verjaardag zeer onlangs, maar Jimmy en collega's hebben een fantastische dag bezorgd en dankbaar voor. Maar daarna gaat het snel achteruit. In de loop van een aantal dagen zakt Peter langzaam weg. Jens, Mirjam en ik bewagen terwijl hij steeds dieper slaat. Zondagavond keek ik met Inger zijn drankvoorraad aan om aan Peter's slapende zijde te luisteren en de slapende zijde muziek te luisteren en een gezellige avond hebben met drankverhalen en muziek.
Hoewel hij niet meer aanspreekbaar was als hij ongetwijfeld geen laatste avond. Hij sterft rustig de volgende ochtend. Het is een passend en waardig einde voor een bijzonder mens. Bij zo'n mens hoort geen stilte, maar vooral ook reuring en dankwoorden namens Peter, maar zeker ook namens mijzelf. Voor allen hier aanwezig, maar zeker ook enkele in het bijzonder. Ten eerste Jens. Jij hebt misschien al meer dan ik altijd toch een wat ingewikkelde relatie gehad met Peter, maar op het moment dat dat van je gevraagd wordt, bevormd mee te zijn, is een teken van karakter. Wees trots op jezelf, want ik ben het zeker, en Peter ook. Mirjam, Rens en alle andere rotsen in het ander. Peter heeft veel geluk gehad in zijn leven en dat jullie er altijd voor hem zijn geweest. Dank daarvoor. En tot slot Sabine, Chris, Monique, Melanie en alle andere medewerkers van de Twintig. Dat Peter nog zo'n goede tijd heeft gehad de laatste jaren, is volledig te danken aan jullie. En ik zal daar de rest van mijn leven aan zijn gekomen. Maar dan toch echt als laatste mijn woord aan jou, Peter. Jij bent nu onderweg naar boven van waar je naar ons kijkt. En daarom neem ik nu afscheid van jou, zoals jij altijd afscheid van mij neemt. Cowboy, valt geen cowboy. Dankjewel voor het fijne goed. En dan volgt het
Peter, een maand geleden, op vrijdag 20 augustus, sprak ik je voor het laatst. We hebben samen een mooi schilderij opgehangen, zei je. Maar er waren maar weinig die er iets van begrepen. Je had gelijk, zoals zo vaak. Zoals elk groot kunstenaar liep je voor de troepen uit. Dat deed je al je leven lang. Met de French Roadshow, het Festival of Fools, de Staatsstudie, theater tot aan je laatste snik. Ik weet nog dat ik op straat de klanken van een voltallig symfonieorkest hoorde, toen ik je een keer ging opzoeken in het Griek. Je had het vermaarde Ricciotti ensemble toen opgezet en dat was nog maar het begin. Er stond nog veel meer op het programma. Je was een wijze man, Peter. Zachtmoedig ook en lief. Tijdens de zwangerschap kwam je iedere dag een cadeautje brengen. Je zocht me op in mijn jaren. Speelde met de kinderen. En informeerde altijd hoe het stond met het boek, met de muziek, met de liefde. Als er iemand was die je niet uitstijgt boven jezelf, was jij. Dank je wel, lieve vriend. Het gaat niet goed. Dat is mijn kamer, het is zo'n big kamer met kat. En zo Beste mensen, de atmosfeer zien waar dramatisch is. Ik ga een klein sprookje vertellen. Dat is wel wat. Er was eens, want we beginnen alle sprookjes, lang geleden, op een pleintje hier niet ver vandaan, een café. En het heette Stamkroeg. Het was een kluscafé met stamgasten in alle denkbare kleuren en nationaliteiten, die dagelijks hun stamrituelen opvoerden en hun stamroodjes aten met hun stamkoffie. Ze waren zo blij dat ze met watervaste viltstiften de namen op de muren en deuren van de toiletten schreven, omdat iedereen maar wist dat ze daar geweest waren, dat ze erbij hoorden. Ook schreven ze boodschappen als Poppenhofs Linda of I was here. Ze kregen van het stamcafé-personeel bijnamen voor de registratie in het pofboek. Bijnamen die vaak te maken hadden met wat ze aten, dronken of deden. Jan Kroket, Kees Halvermieter, Pieter de Loodgieter. Alles was er vredig, tot de boze allesbaas gemeten heeft dat een keertje zat was, al die gezelligheid, en besloot het café te slopen. De stamgasten kwamen in opstand en bundelden hun stamkracht dat nog nodig gebeuren. De een schreef een boze brief, de andere stezelde affiches om op bomen en lantaarnpalen te plakken. Een derde riep behoud de stamkroeg. En er riep nee en no en no, want ja, dat was een internationale stamkroeg. Eén stamgast zong een lied over stamkroeg, dat hij moest blijven. En het lied werd meegezongen en het lied werd op de plaat gezet. En iedereen zong over stamkroeg dat hij moest blijven. En toen de boze allesbaas gemeente die hoorde, was hij niet boos meer. Dat weet ik. En hij wilde stamkroeg niet meer slopen. En zo kon stamkroeg nog jaren op het pleintje de vele stamgasten hun stamrituelen laten opvoeren. Met hun stamroodjes en hun stamkoffie. Dit sprookje is waar gebeurd. En stamkroeg heeft de tramlijn begint. En bijnaam van stamgast Domela Nieuwenhuis was Peter Julie. Je zei het net al. En geloof me, dat komt je echt. Ik was onderdeel van het stamcafé-personeel, ik kan het weten. Het waren onzekere tijden met een dreiging van sluiting en slopen, dat onze zwaard van Damocles boven onze hoofden hing. Maar dat hadden we een rol met z'n allen in de tijd van actievoeren voor het behoud van de begeerte. Het behoud van de begeerte. Want in Peters woorden, waar zouden we zijn zonder begeerte? Ons eigen ongeloof dat die actie nog lukte was groot. En het ongeloof van de rest van de stad toen zo'n beetje de hele staat in de buurt werd gesloten. En daar moeder zien alleen dat ene pand was blijven staan. Zo mogelijk nog groter. En niet alles was zeer zeker heel anders gelopen zonder Peter.
Hij maakte van de nood een deugd, van het sloopdreiging een feest. Hij spoorde stadsdeelambten ageren tegen de plannen van de gemeente, tegen de plannen van hun eigen baas. En ze deden het ook niet. Het was ook Peter die het idee kwam om een grammofoonplaat te maken. Hij zette muzikanten die toch al in het café kwamen bij elkaar voor de muziek. Het werd breed. Hij regelde de tekstschrijver die met tekstlijnen aankwam als 3 ton nieuwbouwpoep en een sappig smalle geest en Peter vond het prachtig. Hij regelde een heuse platenstudio en genereerde vooral veel enthousiasme. Iedereen wilde meedoen. Er ontstond saamhorigheid. Er stonden ook foto's in de krant. We hadden het publiek de radio, we hadden de tv, wederom lucht. Het emotionele. Het heeft nog decennia gestaan. Nu zit er een ander café. De tijden zijn veranderd. De spellingscorrector van mijn laptop kende bijvoorbeeld het woord pofboel niet. Het pand staat nog steeds het volledige stierenplein te domineren. En misschien vragen mensen over 100 jaar, nu eigenlijk ook wel, af hoe het gekomen is, zo'n 19e eeuwse pand tussen al die nieuwbouwgroepen. Voor mij mag iemand met watervaste filmstift ergens op de gevel schrijven, Peter Winsler. Peter is ook altijd student bij dus iedereen, ja, Peter was in de computer of zoiets. Een van de bijzonderheden van Peter was dat hij heel veel boetes kreeg. Peter. En waarvoor kreeg Peter allemaal boetes? Omdat Peter een hond had die hij niet aan de lijn wilde hebben. Hij zei, mijn hond gaat niet aan de lijn. En hij zei tegen de handhaver, ga jij maar aan de lijn. Peter had in het niet aan de lijn hebben van de dingen een gevoel van gedachten moeten vrij zijn. Gedachten moeten niet aan de lijn. En we hebben ook het gevoel van onze gedachten moeten vrij kunnen lopen. En Peter wilde zich graag omringen met mensen die van het vrije leven hielden. Van feestgangers. Van mensen die van de voel of het leven hielden. Van een festival. En deze mensen in hun gevoel voor muziek. In hun gevoel voor erotiek. In hun amoureuze mogelijkheden. Die wilde hij om zich heen hebben. Hij wilde een wereld waarin de poëzie leefde. Waarin de mogelijkheden bestonden om een wereld te scheppen die onze wereld mooier maakt. En zo herinner ik me Peter. En er waren ook toen situaties waarin Peter altijd druk was. Ik was een keer in het begin uitgenodigd om bij hem te komen eten met Mirjam. Nog in de Van je Scholtenstraat. En ik dacht lekker eten met Peter, Mirjam. En halverwege, of misschien bijna aan het begin van het eten, Peter nog een paar happen naar binnen. En hij moest weer naar een vergadering toe. Zag ik opeens alleen met Mirjam. Niet hoe aardig veel. Maar ik zat er druk. En organiseren van dingen. En de mooie verhalen die ik er ook aan de tafel hoorde van de mensen uit de klinker, hele bijzondere gebeurtenissen. Peter, de kamer van Peter in de klinker was ook een vrijplaats in de zin van, daar kon je een sigaretje roken. De verzorgers, de mensen die verzorgen, die kwamen, Peter, even een sigaretje roken hier. En dan moest er weer een stikkie gerold worden. En ik hoor net een bijzonder verhaal van, nou, er was een vrouw aan de overkant
van Peter, een buurvrouw, die had dan ademnood. En dan gebeurde het van, er kwam een arts, een onbekende arts, althans kende de situatie niet. Maar Peter wilde anders de deur open hebben. Want er moest een open deur, een open wereld, kom binnen, welkom. Dat was het gevoel van Peter. Zoveel mogelijk mensen, heerlijk, heerlijk, heerlijk. En dan die arts, al dat wiet hier, wat gebeurt hier allemaal zo? En die gebeurtenissen, de vrijplaats, de mogelijkheden waarin de dingen gebeuren. En ik wil als laatste, 5 minuten mocht ik spreken, als laatste zeggen, ja, de liefde is eeuwig. En de mensen die we ons herinneren, die er niet meer zijn, in hun afwezigheid zijn ze aanwezig in ons gevoel van gemis. En in het bijzonder, wat ik met Peter 50 jaar lang kennen elkaar vanaf het begin dat we in de Jordaan liepen. Peter kende Mirjam nog niet, maar er is iets van nou, wat moet er met ons terechtgekomen in het liefdesleven? Gaan we nog een leuke vrouw tegenkomen? En dat Peter was daar dan met deze. Dus wat er nu gebeurt met de 2 zonen en heerlijk, fantastisch, dit heeft hij meegemaakt, dit is gebeurd. En Peter, dank je voor het bijzondere wat we gedaan hebben. Ik was degene die de affiches drukte voor behoud de begeerte. Behoud de begeerte. Het laatste woord is aan de klinker natuurlijk, aan Sabine. Zijn eigen, nou ik zou van bijna zeggen Sabine de laatste vrouw. Ja. Ga je gang. Ja. Mirjam vroeg mij om wat te vertellen over Peter. En mijn eerste reactie was, oh nee, dan moet ik meteen huilen. Maar ik heb er even over nagedacht en Chris zei tegen mij, Sabine, Peter heeft zo vaak zijn zwakte aan ons laten zien, dus doe het maar gewoon. Dus vandaar. Lieve Peter, vandaag voor het laatst heb jij de klinker jouw huis verlaten. Dat jij getekend hebt, onder andere door de gangen een andere naam te geven. Dagmar Schalksteeg en Kitty Stuifbergstraat waren onze managers. Nu staan wij hier en we groeten je voor de allerlaatste keer. Normaal nam jij altijd het woord op een feestje of wat dan ook, maar nu doe ik het voor jou. Je zal wel verbaasd zijn dat ik het kan. We hebben zoveel verhalen die we over jou kunnen vertellen. Maar misschien is het beter dat wij die onder elkaar houden en niet aan de internet. En dat geldt ook voor onze collega's. We hebben zoveel met hem gedeeld. Ja, dat houden we voor onszelf. Wij hebben jou in de klinker mogen ontvangen. Wij hebben jou onze zorg kunnen geven en je laatste dagen mogen delen. Wij hebben je kwetsbaarheid mogen zien en wij willen je bedanken. Voor alles wat je ons daarmee gegeven hebt. Je aandacht voor ons, je charme, je dwarse denken. En zo kan ik nog veel meer opnoemen. Lieve Peter, nogmaals zeggen wij tegen jou, we houden van je zoals jij ook van ons hield. Wij groeten je met eerbied en we wensen je vrede, waarheen je ook gaat. Wij groeten ook je naasten, Mirjam en de jongens, die met ons de zorg voor je deelden. Ook net zo goed was voor ons, zoals jij dat ook voor ons was. De deur van de klinker zal altijd voor jullie open blijven staan. Kom gerust nog een keertje langs. Lieve Peter, doe Frans de groeten. Dat was je allerbeste vriend bij ons in de klinker, waar we helaas afscheid van hebben moeten nemen. 23 december. Doe hem de groeten en zeg dat het met ons om goed gaat. Yay. We hebben nog een minuut 10, denk ik.
een kwartier. En dan, dus neem nog wat te drinken. Deel nog een laatste verhaal met over Peter. En dan gaan we jullie vragen naar buiten te gaan. En dan gaan wij daarna met de kist over naar buiten. En dan gaat zwaaien we Peter uit. Dat is wat we doen. Maar dus deel je laatste verhaal, daar is nu de kans. Salut Peter. My greetings also from all the football artists who I represent today. We love you, man. Thank you for your legacy. Tell me what's your best memory of Memory is in 1975 when I first came to Amsterdam. I stayed at Peter's, and my bedroom was in the attic space at the top of the stair, under the cots, and I slept there for 9 months. That was my bedroom, the garderobe, He's brought a lot of great people to Amsterdam. and a bunch of idiots. I'm not one of them. He's a very dear friend. Yeah, I loved also he was a rebel, but he was a warm, loving rebel, and I loved it about him. I knew him a short time because I'm the partner of Johnny, and I had a clip with him, and I'm very sad that he's not there, but he had also a wonderful last party. It was his way of saying goodbye was typically Peter. Yeah. Heel lang geleden, op een gegeven moment kwam hij naar Mem toe. Vertellen, hij had nou een nieuwe vriendin. En hij had de allerbeste manier gevonden om verliefd te blijven. Ze zagen elkaar maar eens in de 2 weken. En eens in de 2 weken was het zo'n groot feest. Dan kon hij de rest vermissen. Dat heeft hij minstens een half jaar volgehouden. En ik denk er nog steeds aan. In de essentie is het gewoon waar wat hij zegt. Die herinnering aan Peter die is blijven hangen 50 jaar lang. Dank je. Ik kon er ook niet meer naar kijken, niks hoor. Dat is afschuwelijk. Ga nog even. Als het komt. Even filmen. Maar we kunnen haar zo opzoeken. Kan je laten zien? Ja, nee, weet ik was bij. Oh, dat is een Ik heb die film ook gemaakt toen. Oh ja. Oh, die heb ik Heb je die niet gezien? Nee, ik zit op YouTube. Oké, ja, ga ik maar bij je kijken. Ja. Nee, heb ik niet gezien hoor. Even kijken, zijn ze zover?
Hier in het alleroudste West zijn onze huizen niet zo best. Lees der burger, bureaucraten, ze zijn blij dat het er nog staat. De tijd van vroeger is voorbij, weghuis van oude makelij. Want stadsvernieuwing, dat gaat door, daar schoppen ze zelfs de begeerte voor. Behoud de begeerte om te doen wat je wilt en om te zijn die je bent. We willen het houden, want het is toch de kroon op ons plein. Met een heel klein beetje moeite ken dat toch wel even anders. En voor heel wat minder poen kun je zelfs meer doen.